Voor de allereerste keer werd afgelopen zondagmiddag Pielhazenkeutels live georganiseerd. Het idee werd vorig jaar tijdens het 7x11 jubileum matinee geboren. In de lijn van Vrienden van Amstel Live, wat je misschien wel kent, waar mensen ook andere liedjes zingen, dus liedjes van iemand anders. En nou zingen kinderen zingen volwassen liedjes en volwassenen zingen kinderliedjes en ze zingen samen. Maar we moeten die kinderen bij de vastelavond leren. Dat is belangrijk. Hierbij is wel goede samenwerking tussen volwassenen en jeugdcarnavalsverenigingen nodig. Ja, dat is juist het hele mooie van dit verhaal. We hebben de Hazenkeutel en de Pielhaas, die trekken samen op. Vandaar dat wij hier ook zo staan, een shirtje van de Pielhaas en een shirtje van de Hazenkeutel. We doen dat samen. We doen dat samen voor de jeugd van Rooi. En die moeten vastelavond leren vieren, dat moeten wij ze leren. Die moeten liedjes willen zingen, die moeten liedjes kunnen zingen, die moeten op een bühne kunnen staan. En daar is deze middag een prachtige gelegenheid voor. Wij hopen natuurlijk wel dat het uiteindelijk een traditie gaat worden. Hè. Alles moet een eerste keer hebben, maar als we het enthousiasme hierboven zien van zowel kinderen als volwassenen, dan denk ik dat we hier zeker mee door moeten gaan. Voor de vastelavond die we inderdaad aan de jeugd moeten leren, maar ook het liedje wat in Venray gewoon ontzettend leeft, zowel bij de jeugd als bij de tieners als bij de volwassenen. Ja, die toekomst die moeten we borgen en daar is dit een hele mooie manier van. Van de jeugdige vastelavondsvierders mochten onder andere Rafa, Senna en Noah het podium op. Maar echt zenuwachtig waren ze niet. Ja, het is niet super spannend, want ik heb het al wel eens gedaan. Maar om het dan voor al die mensen weer te doen, dat is niet zomaar iets. En als er nog zo heel veel mensen zijn, hoe doe je dat dan? Ben je dan niet nerveus? Helemaal niet? Gewoon niet kijken. Nee. Gewoon niet kijken naar de mensen. En als je dan niet naar de mensen kijkt, waar kijk je dan wel naartoe? Dat weet ik eigenlijk niet. Wil je dat ook mee zingen? En wat voor liedje ga je doen? Weet je dat dan? Los. Laat maar los. Van de